Als je weet waar je op moet letten bij het selecteren van een pup, het voorkomt dat je uiteindelijk de pup een keer moet wegdoen of wat dan ook, omdat de pup ongeschikt is. Dat is het laatste wat je wil. Je wil meteen een geschikte pup mee naar huis brengen. Au, ja, zij bijt dieper in. Er zit een genetische beet op. Dat is te verklaren, hè? We weten uit welke bloedlijn deze pup komt. Verbaast me niks. Dichterbij komt en eventueel haar optilt. Dus kijken, ze blijft zelfs doorbijten op het moment dat ze rolt. Het is mooi om te zien. Dit bevestigt wel wat we in eerste instantie al dachten. Hè?